Roger aan met zijn trieste ronde ogen en smeekte. O, toe, lieve prinses, ik ben betoverd door een hele boze heks. En alleen een kus van u kan de betovering verbreken. Hier komt mijn lieveling stuk. En de beeldschone prinses had zo medelijden met het wanhopige diertje dat ze neerknielde. Ze pakte het glibberige wezen, boog naar voren, bracht hem naar haar lippen en kuste de kleine kikker. Ah. En toen veranderde de kikker in een knappe prins. Ze gingen trouwen en leefden nog lang en gelukkig. Einde. Ja! Nog een keertje, nog een keertje. Sorry, Charlotte. Tiana en ik moeten echt naar huis. Zeg je dag, Tiana? Ik zou dus nooit van slang zelfs leven. Nee, nooit, nooit, nooit. Dus echt nooit een kikker kussen. Bleh. Is dat zo? Dit is je droomprins, Tia. Nee, kussen. Nee, nee. Kussen. Kussen, kussen, kussen. Oh, nee, ik doe het niet. Ik zou het doen. Ik zou een kikker kussen. Ik wil wel 100 kussen geven aan een kikker die prins wordt en ik de prinses. Meisjes, stop eens met het plagen van een katje. Arme stakker. Goedenavond, Dodora. Papa, heb je mijn nieuwe jurk gezien? Wat is die mooi, hè? Nou, enough. Maar ik verwacht er ook niet anders van de beste naaister van New Orleans. Oh, ik wil die jurk. Nou, toe, Hollepol. Ik wil die jurk. Please. Dora, zie jij kans om zoiets in elkaar te flansen? Tuurlijk. En al helemaal voor mijn beste klant. Ja! Ga je mee, Tiana? Je vader komt zo thuis van zijn werk. Luister goed, prinses. Je krijgt die jurk, maar dan is het uit. Jij hebt nu genoeg gehad. En wie wil er een puppy? Ik.